Hey, welkom bij een nieuwe aflevering van Rosso's Running Channel. Vandaag zijn wij in Amsterdam. We zijn hier vlakbij het Vondelpark en mijn bedoeling was dus ook even lekker dwars door het Vondelpark heen rennen. Ik hoop dat jullie ervan gaan genieten. Ik ga er in ieder geval van genieten. En we zien elkaar nu zo.
Nou, we zijn in het Vondelpark aangekomen. Je hebt hier, zie je naast me kijkt al, leuk restaurantje zitten. Nou, dat vinden wij altijd grappig. Het Vondelpark moet ook een behoorlijk park zijn. Het is er elke dag heel druk, heb ik van horen zeggen. Het valt hier nog wel mee. Veel hardlopers. Ja, daar hebben we de eerste al. Dus ik ga eens even zien hoeveel concurrenten ik te zien krijg hier. En nou, genieten jullie maar even mee. En we spreken elkaar straks alweer. Tot zo. Yo!
is niet eens zulk heerlijk warm weer. Maar ja, een klein deel van Amsterdam blijkt alweer heerlijk liggen te zonnen. Graadje of 20, nou, is ook lekker. Ja, het genieten in de natuur gaat hier zelfs in Amsterdam nog gewoon door. En wij genieten nu even een beetje mee. En ja, straks maar weer dorpjes bezoeken in het oosten van het land. Ik heb nog een belachelijk verre run in Hoekse Waard binnenkort. Ik dacht dat het wel redelijk dichtbij lag. Maar het probleem is dat het voor mij 2,5 uur rijden is. Wist ik niet. We gaan er maar heen. Ik krijg de Dam tot Damloop nog. De Molenloop. We hebben nog genoeg te doen. Dus wij gaan nog even lekker verder trainen. Hier in het prachtige Vondelpark. Iedereen hier heerlijk aan het genieten. Rustig aan het zitten. Ik denk dat ik straks ook wel weer van mijn speciaal biertje ga genieten. Wie weet wat mij vandaag weer is meegegeven. Ik zie jullie straks weer. Ik ga nog even een stukje verder. En geniet nog maar even gezellig met mij mee. Yo! For way too long, this can't keep going on. With every lie, they keep on hurting you, getting away with everything they do. This can't keep going on. Oh, we're gonna find them, and I'm gonna fight for you. They better start hiding. We'll be running with the lions, lions. We'll be running with the lions, lions. We've been running.
Nou, dat was het Vondelpark alweer. Het is een heel mooi park. Het is ook ietsje groter dan ik zelf verwacht had. Niet bijster groot, maar ik had een grasveldje verwacht. Nou, even qua huishoudelijke mededeling. Het lopen gaat er wel iets beter. Ik zit er bijna weer op mijn normale niveau. Wel een zware werkdag gehad vandaag. Ja, we zijn tegenwoordig aan het werk in Amsterdam. Dus ja, ik was al redelijk kapot van het werken. Maar ik dacht, dit kunnen we jullie niet ontzeggen. Dit mooie Vondelpark en dit heerlijke stukje Amsterdam. Dan zie ik ook al een paar stoplichten. En ja, die staan zoals gewoonlijk weer op rood. Dus druk even het knopje. En dan kan daar de fameuze sticker op. Ja, het is weer zover. Rosso Running Channel, Amsterdam. Je bent gezegend. Nou, ik vind het goed. Ga maar snel weer op groen. Dan kunnen wij ook door met onze reis weer richting het hotel waar ik de laatste nachten. Wat een lawaai! Waar ik de laatste nachten bivakkeer. Nou jongens, jullie zien mij zo weer gaan. Ik zeg tot straks en geniet hiervan. Ik doe hetzelfde. Yo!
Ik heb ook de hele tijd van onder geluk bij die stoplichten. Alles, of bijna alles, staat nog op groen. Dat was in het begin, nu richting het eind. Ik kan me nog herinneren van gisteren dat het stoplicht wel 5 minuten op zich liet wachten. Terwijl het ding een keer op groen sprong. Nee, het gaat redelijk gestaag. Ik moet nog een brugje over. 2 riviertjes. Nog even een paadje naar beneden. En dan zijn wij alweer aangekomen bij ons allerheerlijke. Hey, wat heb ik er zin in? Ons allerheerlijke biertje. En wat was het vandaag ook alweer voor een biertje? Volgens mij een Jopen biertje. Wie heeft die naam verzonnen? Jopen. Nou, nog een paar minuutjes en jullie gaan ook eens even zien precies wat voor Jopen biertje het is. Tot zo! Dat was hem dan, de Vondelpark Run. En we gaan zo even richting de afsluiting. Ik spreek jullie zo. Yo! Dat was hem alweer, de 5 kilometer door het Vondelpark. Ik ga hem waarschijnlijk, zoals jullie denk ik nu al weten, de Vondelpark Run noemen.
En deze kunnen we ook weer van ons lijstje afschrappen. Heerlijk. Ik heb weer lekker gelopen. Het was lekker warm. Graadje of 21, 22. Het zou gaan regenen, dus ik had het niet verwacht. We hebben gewoon weer geluk gehad. Vondelpark is ook heel leuk om doorheen te rennen. Ik heb voorgaande dagen er ook al behoorlijk wat hardlopers zien rennen. En ja, nou was ik aan de beurt. Dan zijn we nu toe, want ik heb een gorddroge keel aan het biertje. Sigaretje heb ik alweer aan, jongens. En het biertje, wat ik al zei, in de run, een Jopenbiertje. Uit Haarlem, 1994, craft beer. En deze heet Jopen Klaagzang Blond. Nou, we gaan eens even kijken of we hier ook klaagzang van krijgen. Of dat we hier heel gelukkig van gaan worden. Het schuimkraagje komt al omhoog. Het schuimpje proeft al lekker. En nou gaan we de eerste slok even nemen. Oh, een heerlijk koud blond biertje. Wat er ook onderop staat, anything but boring. Nou, zo denk ik er zelf ook over. Oh, ik ga hier even heerlijk van genieten. Voetjes op de stoel. Biertje erbij. Lekker zo op het terrasje. Wie doet Jampie wat? Jongens, tot bij de volgende Rosso's Running Channel. Ik hoop dat jullie er weer bij zijn. En vergeet het niet. Even abonneren. Like deze video. En het belletje. Het belletje. Belletje. Like. Abonneer. Vergeet het niet. Tot de volgende keer. Yo!